even zeggen dat ik ontzettend blij ben. Ontzettend blij ben. Dat ik in ieder geval Claudio, Bantia en mijn vader, of moeder, nu vrijkomen. Ik denk dat dat in ieder geval heel goed is. Maar tegelijkertijd is het natuurlijk ook heel erg zuur dat ze, dat ze wel hun vader en hun man nu moeten missen. Dat vind ik heel erg, want ik dacht dat in Nederland toch het principe gold dat je onschuldig bent tot het tegendeel bewezen is. Dat vind ik echt een heel belangrijk principe. Onschuldig totdat het tegendeel bewezen is. Ik dacht trouwens ook tot afgelopen vrijdag dat kinderen die niks misdaan hebben niet zomaar om 7 uur 's ochtends van hun bed gelicht mogen worden. Dat ze al in die beginslocatie zaten, waar ze elke dag moesten melden, was al heel erg. Maar vervolgens ook nog hier vastgezet worden, ik schaam mij daar op zich voor. Ik schaam mij daar enorm voor. En ik ben heel erg blij dat nu de beslissing genomen is dat Claudio en Marcia, dat die gewoon in Nederland mogen blijven. Dat is een geweldige beslissing. Maar tegelijkertijd is het ook heel erg belangrijk dat we ons realiseren dat deze twee kinderen zijn, maar dat er nog zoveel meer kinderen zijn die nog steeds in onzekerheid zitten. Ik denk bijvoorbeeld aan Chi in Wageningen of aan Margarita in Kampen. En zo zijn er nog honderden andere kinderen die in onzekerheid zitten. En wat mij betreft houdt het dus hier niet op. We hebben hier met allen gestreden voor Claudio en Marcia. We hebben ook eerder gestreden voor andere kinderen. En wat mij betreft gaan we door. Ik strijd voor alle kinderpardonkinderen en ik neem aan jullie ook. Dankjewel.